vandaag over een begrotingswijziging. En wat ons betreft is het ook belangrijk om een stapje terug te doen en te kijken naar de historie van deze leningen. Dus dat ga ik dan ook doen om van daaruit te verklaren wat ons standpunt is wat dat betreft. Voorzitter, de COVID-leningen werden verstrekt vanwege de uitbraak van een grote pandemie. Een noodsituatie die voor niemand en dus ook door niemand op de eilanden kon worden voorzien. De economie op de eilanden die voor een voorstel afhankelijk is voor het toerisme kwam grotendeels tot stilstand. Nederland heeft de eilanden toen geld geleend. Graag zou ik aan de staatssecretaris een reflectie willen vragen op hoe we toen met de landen in het Koninkrijk zijn omgegaan. Want enerzijds snap ik dat de eilanden autonome landen zijn en dus verantwoordelijk zijn voor hun eigen economie. Anderzijds was de corona-uitbraak ook zo'n grote noodsituatie dat die niet te voorzien was. Hoe ziet de staatssecretaris de onderlinge verhouden binnen het Koninkrijk in dit geval? Hoe wordt afgewogen of, en zo ja, wat voor lening er verstrekt wordt en hoe wordt beoordeeld of onvoorwaardelijke steun in zo'n situatie niet meer gepast zou zijn? Waarom heeft het kabinet niet bij voorbaat voor kwijtschelding gekozen? Is het überhaupt serieus overwogen? In debatten hier gaat het vaak over afspraken. Die zijn inderdaad belangrijk, maar dan moet Nederland ook durven zichzelf in de spiegel aan te kijken. In 2020 zei staatssecretaris Knops dat de leningen eventueel kwijtgescholden zouden kunnen worden. Maar de staatssecretaris gaf later aan dat daar helemaal geen sprake meer van zou kunnen zijn. Kan zij toelichten wat hier aan de orde is en kan zij begrijpen dat dit misschien ook verwarrende boodschappen heeft uitgezonden? En hoe vindt de staatssecretaris dat we hier bij een eventuele toekomstige pandemie of natuurramp mee om zouden moeten gaan? Dan, voorzitter, de lening zelf zoals die er nu uitziet. Ik dacht iemand wat zei. Dan de lening zelf zoals die er nu uitziet. We vinden het goed dat de leningen die op 10 oktober aanstaande zouden aflopen nu geherfinancierd worden. Zodat niet ineens meer dan 1 miljard euro volgende maand in één keer terugbetaald zou hoeven te worden. Al in maart dit jaar spraken de landen hun zorgen hierover uit. De president van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten waarschuwde zelfs dat er problemen zouden kunnen ontstaan. Waarom is daar toen niet naar geluisterd? Wat is met deze signalen gedaan? De nieuwe afspraken die Nederland nu maakt met Aruba, Curaçao en Sint Maarten zijn per land verschillend. Dit betekent dat de rentepercentages ook nogal uiteenlopen. Voor Curaçao en Sint Maarten kunnen, als de afspraken die zijn gemaakt definitief worden, de leningen tegen een percentage van 3,1% opnieuw worden gefinancierd. Voor Aruba geldt dat er nog gesproken wordt over een Rijkswet financieel toezicht en dat zolang die er niet is, er wordt uitgegaan van een percentage van 6 tot 8%. Dat is fors hoger. Deze situatie vind ik zorgelijk omdat er dus kennelijk geen overeenstemming is. De staatssecretaris schrijft in haar brief dat de regering van Aruba in overleg is met de IMF en dat zij mogelijk toch willen spreken over een Rijkswet. Graag een laatste stand van zaken van de staatssecretaris, ook omdat we deze wijzigingen vrij snel behandelen. En ik zou het fijn vinden dat we die informatie gauw zouden kunnen krijgen. Dan, voorzitter, hebben wij zorgen over de effecten van de herfinanciering van de leningen voor de financiële positie van de landen en voor de gevolgen daarvan van de inwoners. Zijn de afspraken wel voldoende in overeenstemming met de financiële draagkracht van de landen? Ik vond het interruptiedebatje daar juist interessant over, want dat is wel een zorg die wij hebben. De staatssecretaris schrijft zelf in haar brief aan de Kamer dat het herfinancieringsaanbod niet het voor de landen meest gunstige aanbod is en dat er mogelijk nog wijzigingen kunnen plaatsvinden als aan de Nederlandse voorwaarden wordt voldaan. Daarbij schrijft de staatssecretaris expliciet dat we de aflossingsschema's later mogelijk kunnen aanpassen aan de financiële draagkracht. Begrijp ik daaruit goed dat de herfinanciering die nu wordt aangeboden niet goed is afgestemd op de draagkracht? En wat zijn de mogelijke gevolgen daarvan? Zou dat juist niet bij voorbaat de beste optie zijn om te kijken naar wat gedragen kan worden en niet achteraf te kijken wat misschien beter mogelijk had kunnen zijn? En zo vraag ik de staatssecretaris, creëren we dan nu niet zelf een waarschijnlijk scenario dat de leningen en de voorwaarden negatieve invloed hebben op de financiële, economische en sociale situatie op de eilanden, omdat we dan over een aantal jaar moeten constateren dat de aflossingen te hoog zijn. Met alle negatieve gevolgen voor de inwoners van de eilanden, waarvan velen al in moeilijke financiële situaties verkeren.